Zo, beste mensen, welkom in Huils. Dus ja, Huilstad, ook geen eenvoudige zaak voor het transport die er toch ook wel af en toe door moet. Ik ga nu mijn aansluiting nemen met de Steenstraat naar de Hensestraat, dus via de Grote Markt. Zo het klassieke beeld hier met de Grote Markt. Ook wel parkeerplaats en een doorstromingsverkeer via de Hensestraat.
Zo, ik ga terug even naar de richting van het winkelcentrum hier. Ja, een locatie dat men even moet afstappen in dat stuk. Hier zie je ook wel duidelijk, het is nog geen weekend en die parking is praktisch vol. Hè. Terug veel Belgische bezoekers. Meer op een Belgische invasie. Ja, logisch, ook men is hier aan de grens. Dichtbij 5 kilometer, dus vlot bereikbaar. Wat hier ook bijzonder goed werkt, dat zijn die carwash centers. Ja, hier die automatische autowas en dan ook even ervoor de zelfbediening. Bon, hier zie je ook wel volk 7 op 7. Hè.
Ja, dan ook op de zaterdag hier, ja, al vanaf morgens. Een jaarmarkt in Sint-Jansteen vanaf 10 uur. Ja, dat trekt ook wel volk aan. Dat is ook vlakbij de grens natuurlijk. Hè. Ja, hier heb je dan ook nog een leuke locatie. Die tuincentrum is buiten het centrum van Hulst. Wordt ook vaak niet gezien door ja, dagtoeristen en zo. Allee, op amper 1 kilometer. Hè. Zo, beste mensen, de locatie van Intratuin is ook een video terug te vinden, al wel geruime tijd terug, van binnen. Zo, en dan hier de Absdalse weg, in feite een exit van Hulst. Je kan dus ook fietsen naar Axel richting Terneuzen.
zijn ook van die locaties hier, camping Klein Cambron, mini-camping, volledig op de buiten. Hè. Natuurlijk ook wel terug te vinden op het internet. Zo ook een mooi plaatje hier. Het dagelijkse leven hier in de provincie Zeeland.
N290 en dan rechtdoor Vogelwaarde.
Zo, dat was het terug even, de Street View voor vandaag. Tot de volgende.